Rotterdamse man. Een soort dat gepaard gaat met verantwoordelijkheden. Dat was toen zo, morgen zo en ook in het heden. Wat hij die durfde spreken, lost trauma's op van het verleden. Als we kijken naar het verleden, was een man een strijder. Het type dat doet wat hij moet doen en in stilte zal leiden. De wereld heeft moeite om de man te begrijpen. En dat hij een schild draagt uit traditie, dat zijn feiten. Mannen verbergen emoties onder het mom van kracht. Onder het mom van niemand mag mijn pijn zien onder mijn glimlach. Rotterdam is een ruige stad, een stadsjungle. En daarmee heeft hij een onlosmakende band. Lijm is niet meer voldoende om het schild bij elkaar te houden. En worden onze stemmen nog wel gehoord? Het is tijd voor verandering. Ik zeg het vaker, in dat woord zit een ander in. We hebben elkaar keihard nodig, willen we overleven. In de concrete jungle die Rotterdam zal heten. Wil bloed goed stromen, heeft het aders nodig. De kids zijn de toekomst, ze hebben vaders nodig. Al groeide jij nu op met een rolmodel? Jij kan het wel, we hebben meer praters nodig. Dit is een ode aan de mannen, de vaders, de strijders, de harde werkers met veel lasten aan hun zijde. Onderling praten is een taboe, maar het is wel iets waarvoor ik wil pleiten. Praat over de druk en je mentale gezondheid. Wij mannen hebben in dit leven een basale verbondenheid. Verbonden onderling en met elkaar, we moeten het samen doen. Hoop doet leven en een betere wereld begint bij jezelf. Vaders, ik zie jullie daar. Een heel dorp is nodig om de kids veilig op te laten groeien. Al zijn er tal van problemen. Je verantwoordelijkheden pakken, dat moet je. Wij vaders zijn een community en dat voel je. Vaders kunnen de wereld veranderen. Stap voor stap, dag voor dag lukt het. Want dat doe je. En ik ben trots op je.